Dankjewel. Dat zou ik ze niet aankomen, hè? Nee, niet voor. Lei Meijsen die met zijn mond vol tanden staat, dat zie je niet zo vaak. Hij werd vandaag tijdens het Bondschuttersfeest in Schimmert verrast met de waarderingsonderscheiding van de OLS-federatie. Proficiat! Ja, zeg dat wel. Voor popzakken. Wat is dat nou weer allemaal? Maar goed, het is, ik heb geen woorden eigenlijk. Aan de andere kant, ontzettend groot. Wie een aap met 7 starten. Want meeste lui, die kregen te horen wat ze goed gedaan hebben als ze in de kist liggen. En ik ben bij leven en bij volle verstand. En ik kreeg zoveel lofuitingen de laatste dagen ook. En het is allemaal te gek. Meijsen kreeg de prijs uit handen van president van de OLS-federatie Anoushka Koopmans. Zij noemde de rol van Meijsen als verslaggever bij de radio. Voor de ROZ en Omroep Limburg deed hij jarenlang verslag van Onger de Scheetbuim. Ook zijn 40-jarig lidmaatschap van schutterij Sint-Gertrudis uit Amsterrade werd als reden genoemd dat hem de prijs werd toegekend. Lei Meijsen woont in Spanje en komt regelmatig terug voor deze en vele andere hobby's. Dat kost hem tegenwoordig te veel energie en dus neemt hij afscheid van zijn Limburgse verenigingsleven. Het reizen gaat niet meer, ik takel af, ik weer ouder. En, vooral het reizen is een enorme belasting geworden. En, daar raak ik soms van in de war. Ik neem dat dan maar dat ik zwaam in de kop heb. En dan, zolang ik me rustig houd en gedraag, dan gaat alles. Maar als ik verplichtingen heb of spanningen, dan gaat het niet meer. Dus als ik hier ben is alles goed, maar dat reizen onderweg, dat gaat niet meer. Dus ik moet dan een keuze in maken en ja, dan kies ik voor de zon.